Hallo jongens. Hallo mensen. Ja, we maakten even een geintje waar we eigenlijk waren. Maar het is een brug. Oude tijden, hè? Dat is toch niet? Ja. Nee, ja, maar nou serieus. Wij verwelkomen jullie van... Ja, van Salzburg. Salzburg. Kijk eens, volgende dag van onze trip. En we eindelijk is het droog. Ja, Na een veel beetje. regen gehad, is hoop dat we vandaag eigenlijk een droge dag hebben. Ja. Want we gaan vandaag niet alleen het hier bij het kasteel, maar ook andere dingen zien. Ook vanavond nog mooie reportages misschien kunnen maken. Ja, maar dat is Jan verspreken te veel. Ja. We gaan nu alleen maar verwelkomen. Wij welkomen jullie van dit prachtig stad. Kijk eens. Oh, kijk even. Nou gaan wij naar de andere kant aan jullie wat vonden. Ja. Kijk eens, kijk eens. Ja, en dat is het. Kijk eens, wat een uitzicht. Ja, De klokken oude stad van Salzburg. Op de achtergrond. Hè? Het is hier, als je dit zo ziet, hè, Dominique. Dus kijk, één pracht en praal. Dat is toch fantastisch? Ja, en kijk, daar heb je een brug. Ja. Die klein kasteel op de brug. Ja. Hier heb je ook brug. Ja. Maar hoe hebben we hier aangekomen? Hoe was jij ervaring? Nou, het viel me eigenlijk mee. Met die kabelbaan, ja. Ja. Het viel me wel mee. Ik denk, gisteravond, oh Dominique, dat is mijn laatste race. Maar die is tweede zo'n kabelbaan van ons, hè? Nee, dat viel echt... Die is één kabelbaan. Ja. Dus je gaat naar boven en naar beneden met één lijn. Ja. En ja, die was gek toen die man stopte hier binnen. Pauze. En normaal gestart naar boven. Hè? Ja. Oké. Maar goed, we zijn dat nog niet is terug. toch goed. We zijn nog niet terug. Hè. Dat, Ja. Omhoog gingen we wel, maar terug. Nog een heel spektakel. Ja, en qua prijzen Het is echt te is doen. niet veel. Nee. Het is 18 euro, all inclusive. Bezoek Hohenzollern Fortress, omdat wij zijn hier op de berg. Ja. En we gaan toch kijken. Zonder Luister koffie, hier. 18 euro. Kijk eens. Ik ga toch met de lift naar En boven. dat is zelf Hohenzollern Fortress. Ja. En daar is op de toren 360 view, uitzicht. Ja, ik heb net gezegd dat ik heb helaas nog niet 360 camera. Dus we gaan zo doen met onze actuele setje. Ja. Maar dan gaan wij zo zien. Ik ga met de lift. We gaan samen met de lift, als je het niet erg vindt. Ja, oké. Zie je later. Ja.
hallo. We zijn aan het kasteel, Fortress Hohenzollern in Salzburg bezoeken. Ja, Jan was net een beetje door die omstandigheden conditie naar beneden gebleven. Ik heb naar de private zalen ook gegaan, private kamers en zo. 2 etages verder. En natuurlijk, dat jullie kennen mij. Natuurlijk kan niet foto, kan niet video maken. Hebben jullie al gezien? Of kunnen jullie later zien? Wat is daar? Ja, maar daar wachten we nog even mee. Beste mensen. We zijn net klaar met de prachtige kasteel. Mooie reputatie van het kasteel gemaakt. Ja, daar achter ons op de berg konden jullie zien. Hohenzollern Festung. Ja. Dat is genoemd. Of Hohenzollern Fortress. Hebben jullie al een reportage gezien? Dus kunnen jullie zelf beoordelen hoe was het. Als jullie hebben nog niets gedaan, dan kunnen jullie wat doen. Jan? Schrijven. Als je het nog niet gedaan, En ook commentaar. En like voor meer bereik van deze video. En kom hier later voor meer video's, omdat wij zijn nu in Salzburg, maar dat is niet het einde van Salzburg. Wij gaan verder en wij gaan nog meer zien. Ja, en wie weet voor vanavond, dat laat ik jullie nog zien. Voor zover, zou ik zeggen, deel, Skype. En ik zou zeggen, ben je nieuwsgierig, kom zelf eens een keer kijken wat hier allemaal te doen is. Ja, dus bedankt en tot ziens. Tot later. Joe.